Hoewel lang dé aangewezen plek voor nieuwe kerncentrales is Borselen nu toch afgevallen. Alleen de Paulinapolder bij Terneuzen en de Eemshaven bij Groningen zijn nog in beeld voor nieuwe centrales. En verder in deze uitzending. Ze zijn er weer in aantallen als vanouds. En een mistige start van een zomerse stranddag. Goedenavond. De nieuwe kerncentrales komen niet in het sloeggebied bij Borselen, maar bij Terneuzen of de Eemshaven in Groningen. Dat is in grote lijnen de strekking van een Kamerbrief die morgen in Den Haag verschijnt, maar die nu al is uitgelekt. En we gaan naar een van die locaties, de Paulinapolder. Daar staat voor ons verslaggever Ariane Lafort. Ja, Ariane, is een verrassende ontwikkeling. Ja, eigenlijk wel, want in 2022 wees het toenmalige kabinet Borselen nog zo nadrukkelijk aan als de voorkeurslocatie voor nieuwe kerncentrales. Voor de zekerheid moesten nog wel andere locaties worden onderzocht, hè? Bijvoorbeeld de Maasvlakte, de Eemshaven, maar die leek al heel snel af te vallen. En ook de Paulinapolder hier kwam in beeld en dat had te maken met het feit dat hier natuurlijk veel meer ruimte is dan in Borselen. Maar nu morgen in die kabinetsbrief gaat er ook wel heel veel aandacht naar de Eemshaven toch weer. En dat heeft te maken met het feit dat daar al heel veel elektriciteitskabels liggen voor die kerncentrales. Maar ook omdat je daar al heel veel bedrijven hebt die de energie van die kerncentrales al heel goed kunnen gebruiken. Er is dus al daar een betere business case, wordt gezegd, dan hier in Zeeland. Ja, dat zijn de feitelijkheden. Dan naar de reacties. Hoe wordt er gereageerd in Zeeland? Ja, de inwoners van de gemeente Borselen, ja, veel inwoners die we hebben gesproken, reageren natuurlijk dolblij. We hebben ook gesproken met provinciebestuurder Johan Aalberts. Die gaat toch een beetje op zijn strepen staan nu de Eemshaven zo nadrukkelijk weer in beeld komt. Die zegt, ja luister, Zeeland is toch de hotspot als het gaat om kernenergie. Wij hebben de kennis, wij hebben de ervaring sinds de 60er jaren. We hebben de COVRA voor de opslag van kernafval. Dus Zeeland is toch wel echt de meest logische plek. Ja, in deze kant van de Westerschelde, ja, de inwoners van de Paulinapolder die hebben al aangekondigd, komt de kerncentrales, komen die hier? Nou, dan gaan we procederen tot aan de hoogste rechter. En ook politiek Terneuzen, ja, die is toch een beetje onaangenaam verrast. Je houdt er wel rekening mee, dus het komt niet als een duveltje uit een doosje. Maar het tempo waarin verbaast me enorm. Dat het de Paulinapolder hoogstwaarschijnlijk gaat worden, daar leek het al steeds meer naartoe te gaan. Borselen niet is nog niet letterlijk gezegd, maar daar lijkt het inderdaad op. Het is echt een slecht idee. Het is eigenlijk voor geen enkel probleem een oplossing. Kernenergie is duur, het komt te laat voor de energietransitie en het is niet schoon. Ook mochten de kerncentrales komen, zal het college er alles, dat weet ik zeker, en ook de raad er alles aan doen om het op de Morstelbanken te krijgen en niet in de Paulinapolder. Ja, Ariane, als Groningen zulke goede papieren blijkt te hebben, dan zou het dus ook kunnen betekenen dat er helemaal geen centrale naar Zeeland komt. Ja, dat zou dus zomaar kunnen. En in dat kader is het toch wel zo dat wij een heel bijzonder filmpje in handen hebben gekregen, waarop commissaris van de Koning Hugo de Jonge afgelopen week daarop al anticipeert, hè, dat Zeeland geen grote kerncentrales krijgt. Maar hij zegt in dat geval niks aan de hand. Dan gaan we gewoon zelf voor kleinere kerncentrales. Zelfs als die grote niet door zouden gaan, dan hebben we nog steeds SMR's, dan hebben we nog steeds AMR's. Dus het zijn die hippe nieuwe dingen, dus die gesmolten zoutreactor en Horizon en Allseas. Nou, je volgt de krant ook allemaal. Eigenlijk zeggen we, voor de nucleaire agenda zou echt plek zijn. Als die grote dingen niet doorgaan hier, dan is er nog steeds plek voor die andere dingen die nog steeds een goed idee kunnen zijn. En zelfs als die niet door zouden gaan, dan hebben we nog steeds 10 andere agenda's die nog steeds relevant zijn. En dus het is niet zo dat we uitgepraat zijn als dat niet doorgaat. Ja, Ariane, hippe dingen dus. Hoe gaat die dag er morgen nou nog uitzien? Ja, officiële presentatie dus van die kabinetsbrief. Maar ja, het nieuws ligt al op straat, dus weinig echt groot nieuws. Hè. Samenvatting dus Groningen en de Paulinapolder in beeld. Borselen en de Maasvlakte zijn definitief afgevallen. Morgen komt er een toelichting van de huidige staatssecretaris van Klimaat en Groene Groei, Johannes de Bat. Hè. Die kennen we natuurlijk allemaal nog, oud-gedeputeerde uit Zeeland. En ook aan het eind van de middag komt er een toelichting van de provincie Zeeland hier in Terneuzen. Morgen toch nog een drukke dag. Ariane, dankjewel. Het ADRZ stopt met de behandeling van acute en chronische pijn. Het gaat om een tijdelijke stop van de pijnpolie, omdat er niet genoeg personeel is. Daardoor zou de zorg van onvoldoende kwaliteit zijn. Nu wordt de behandeling nog aangeboden in Goes en Vlissingen. 250 patiënten worden nu doorverwezen naar andere locaties. In Zeeland heeft Zorgzaam in Terneuzen ook nog een pijnpolie.
Een stuk van de wijk Douwendalen in Middelburg is vanmiddag afgezet vanwege een politieonderzoek. Aanleiding is de vondst van een zwaargewonde man op straat gisteravond. Volgens buurtbewoners zou het om een schietincident gaan, maar de politie wil er nog niet al te veel over kwijt. En bij alle Zeeuwse gemeentehuizen hangt de vlaggenhalfstok. Dat gebeurt naar aanleiding van het tragische ongeluk vorige week bij Terholen, waarbij 3 schoolkinderen en een begeleider uit Axel om het leven kwamen. Om hun steun te betuigen hangen gemeenten de vlaggenhalfstok op de dagen van de uitvaart van de slachtoffers. Die zijn allemaal besloten en vinden vandaag, morgen en zaterdag plaats. Zorginstelling Ammarijn neemt extra maatregelen, want verpleeghuis Scheldehof in Vlissingen, wat een veilige plek zou moeten zijn voor ouderen, heeft te maken met ongewenst bezoek. In en rond het verpleeghuis zorgen onder meer daklozen en verslaafden voor overlast. Nou, dit is de deur waardoor mensen naar binnen zijn gekomen om diefstal te plegen. En we zijn erachter gekomen dat dat te makkelijk was. Dus we hebben ook een extra strip hierop gezet, zodat het niet meer mogelijk is om binnen te komen. Volgens Ammarijn speelt de overlast inmiddels ook binnen. Onbevoegden weten steeds vaker het gebouw in te komen. Mensen die willen bij ons overnachten in koude tijden. Nu is het zomer, dus is het minder. En daar hebben we echt veel last van. Daarom wordt er nu ingegrepen. Met verschillende maatregelen moet de overlast worden teruggedrongen. De camera's die hingen er al, maar die gebruikten we eigenlijk alleen maar om beelden na te kijken als er iets gebeurd was. Wat we nu hebben gedaan is dat er bij de receptie staat er een monitor waar al die camera's live te zien zijn. En waar die receptioniste kan kijken van wie loopt daar, en als zij het niet vertrouwt of hij niet vertrouwt, dan maakt ze een melding bij de politie. Of de overlast daarmee verdwijnt is nog afwachten. Maar de hoop is dat bewoners en medewerkers zich straks weer veilig voelen. Een 57-jarige man uit Terneuzen is opgepakt vanwege de overval op een tankstation aan de Kennedylaan. Hij zou maandag een medewerker van het tankstation hebben bedreigd met een vuurwapen en er met een som geld vandoor zijn gegaan. De aanhouding vond gisteren al plaats, maar is vandaag pas bekendgemaakt. Op de Oosterschelde bij Tolen is gisteravond 1,5 uur gezocht naar 2 duikers die mogelijk in de problemen waren. De melding kwam vanaf de Krabbenkreek tussen Sint-Anneland en de Anna-Jacobapolder. Toen er na 10 uur 's avonds nog niemand was aangetroffen en er ook geen vermissingen waren gemeld, is de zoekactie gestopt. En het Zeeuwse Veteranenmonument dat bij Nieuwdorp moet komen, laat nog een jaar langer op zich wachten. Zeeuwse veteranen wilden eigenlijk dat het monument er op Veteranendag in september zou staan, maar hadden buiten het broedseizoen gerekend. Waardoor er nu geen bomen gekapt mogen worden op de plek waar het moet komen. Het monument komt naast het Bevrijdingsmuseum in het Stiltebos en is bedoeld voor alle beroepsgroepen die met veiligheid te maken hebben. Het gaat beter met de Zeeuwse mossel. Na 2 moeilijke jaren met lagere opbrengsten lijkt de Zeeuwse mossel zich te herstellen. Zelfs zo dat de Zeeuwse bodemcultuurmosselen weer terug zijn op het oude niveau. De mosselkotter Ierseke 30 vertrekt uit de haven van Burgsluis. Aan boord veel mosselkwekers, horecamensen en pers. We varen naar het perceel van Gerry Dogen. We gaan daar kijken op de eerste mosselen, of ze goed zijn. En daar gaan we vanuit van wel. Dan komt de eerste sleep van dit seizoen boven water. Het resultaat mag er wezen. Heerlijk. Het gaat goed, hè? Het gaat beter met de Zeeuwse mosselen. Ja, de groei dit voorjaar was weer erg goed, net als vorig jaar. Dat was ook een beetje dezelfde weersomstandigheden en veel zonlicht en dat is goed voor de groei. De mosselkweek heeft 2 moeilijke jaren achter de rug met minder opbrengsten. Maar het tij lijkt nu gekeerd te zijn. Dat ze nu weer dit jaar lekker vroeg zijn, dat heeft mede te maken met het mooie voorjaar, denken wij. Mosselen zijn natuurlijk een natuurproduct en daarom valt de oogst het ene jaar wat vroeger uit dan het andere jaar. Maar de kwaliteit van mosselen zegt natuurlijk niets over de hoeveelheden die je naar boven kan halen. De vorige 2 jaren viel de totale hoeveelheid toch wat tegen. Vooral omdat er in 2024 via natuurlijke sterfte wat mosselen verdwenen waren. En dat zien we nu niet. Dus we hebben toch wel goede hoop op een wat hoger volume dit jaar. Aan boord ook veel Vlamingen. Want zoals men wel eens zegt, de Zeeuwen kweken de mosselen, maar de Belgen eten ze op. Wel, ik ben vandaag uitgenodigd om hier te komen kijken om de eerste mosselen die bovengehaald worden. En ja, dat doet ons toch onmiddellijk denken aan lekker eten. Want zoals u zegt, wij lusten die wel heel graag, die mosselen. Ja. Hoe ziet hij eruit? Mooie kwaliteit. Ja? Mooie Lekker dik. Volle schelp, ja. Kleurtjes ook mooi. Mooi
mooie kwaliteit om mee te starten. Het is toch voor Zeeland het mooiste product van Zeeland, vind ik. Mede met oesters en wat wij allemaal te bieden hebben. En het is er altijd een feestje en voor de kwekers en voor de handel. En toch een feestje als weer zoiets van start gaat. Vanaf komend weekend liggen de nieuwe mosselen in de winkel. Nou ja, deze dan niet. De waarschuwingen waren gisteren en vanmorgen duidelijk. Code geel en het Nationaal Hitteplan uit de kast vanwege de aanhoudende hitte. Maar dat was niet overal direct te merken. Want vroege strandgangers die rekenden op een zonovergoten stranddag kwamen bedrogen uit. Geen zon, maar wolken en mist wachten ze op langs het strand. Wat dacht u toen u hier naartoe reed? Toen hadden wij de zon en blauwe lucht thuis. En ik denk, dat gaat niet goed hier. Ik kwam net een bootje bekijken, maar ik zag hem niet. We verbranden niet, dat is het voordeel. De oorzaak was zeevlam, een natuurverschijnsel dat voorkomt bij relatief koud zeewater en hogere temperaturen boven land. Maar elk nadeel heeft ook zo zijn voordeel. Het is eigenlijk beter geen zon. We hoeven niet te smeren, we branden niet. Nee, is lekker zo. Ik vind het prima, maar het komt goed. We blijven volhouden. Ja. En het kwam ook goed, want zo zag het er vanmiddag uit aan het strand. En toen moest die zonnebrand toch nog uit de tas. Ondanks de dus wat koelere start op sommige plekken was het een warme zomerdag met drukkende hoge temperaturen. Vanavond en vannacht is er kans op een regen- of onweersbui en wordt het minimaal 18 graden. Ja, en als je het vandaag nog niet warm genoeg vond, dan kom je morgen zeker aan je trekken. Want dan wordt het tropisch warm met maximaal 33 graden. En dat zal opnieuw als drukkend warm aanvoelen. Tegen de avond neemt de kans op een onweersbui wel toe. En dat biedt maar even verkoeling, want de dagen erna blijft het zomers warm. En tot zover deze Zeeland voor vandaag. Volg ons online om op de hoogte te blijven van het laatste Zeeuwse nieuws. Voor nu een fijne avond en smelt voorzichtig.